From Auke Zijlstra, please. 1 minute. Ja, voorzitter, dank u wel. Voorzitter, wat Europese waarden zijn, daar denken de lidstaten en hun bevolking heel anders over dan Brussel. Van Brussel mag Polen geen kritische rechters benoemen, Hongarije mag geen invasie stoppen, Slowakije mag veiligheid niet verkiezen boven migratie. En de Europese Commissie ziet censuur als een goede manier om populisme te bestrijden en om de mening van het publiek te beïnvloeden. En Brussel lijkt positiever over het moordende Turkije dan over Groot-Brittannië, nu dat laatste land uit de EU wil. En voorzitter, dit kan zo niet doorgaan. Vanzelfsprekend hebben we een nieuwe grondslag nodig voor Europese samenwerking. Een samenwerking die alleen succesvol kan zijn als de lidstaten weer leidend worden door hun veto terug te krijgen en als de nationale parlementen daarmee weer de baas zijn. Groot voordeel is dan dat het Europees Parlement kan worden opgeheven. Dat scheelt dan weer een $500 miljoen aan nieuwbouwkosten voor een Brussels paleis. Dank u wel. So, jetzt spricht für 1 Minute Eleftherios Synadinos. Είναι πλέον απαραίτητη η σύγκληση συνεδρίου αναμόρφωσης και επαναθεμελίωσης με εντολή τη μεταρρύθμιση της Ένωσης και το κοινό μέλλον εθελοντικά συνεργαζόμενων κυρίαρχων κρατών με στόχο την ανακατανομή και επαναπατρισμό αρμοδιοτήτων. Έως τότε